Welkom bij het programma Gewest Friesland. We gaan alle jaar reportages van gewest tot gewest krijgen. Reportages uit Friesland, uit het Verliezen. En de meesten in dat Verliezen die ben makker toch Johan van der Zee. Daar zitten we thuis. Maar ik zal heel kwart wat zeggen, want dan zullen we onmiddellijk wat zien laten. Johan, Popfestival Ries, kent je die nog? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja, Woodstock in Gasterland. Jongetje Santen gaan we doen. Ja, nou doen we Woodstock hier al best. Maar daar gingen ze belangrijke bands. De naam weet ik niet meer, maar toch grote bands uit Nederland gingen ze daarheen halen. En ja, men ziet het daar op het groen. En wat ik altijd nog weet is dat de cameraman, Rijn Richters, die hier betocht dat de Lietse Arie begint dus dwarszo'n camera's. Een grote blinde camera, die maken net zo'n soort lood. En een Lietse camera en daar hier een riem om maken. En dat weer een hele lange man. En daaronder als een handtas tussen die mensen trok. Hij kon dus net zien wat er filmen, maar hij deed een heel schoft. En het leverde prachtige beelden op. En de mensen die op hichten van de holle steeds maar roen hij maar die camera er doorheen. En het weer een prachtig gezicht hoe hij daar omroemt. Brainbox, dat hier van. Juist, ja. Maar trainde toch? Dat kan best, dat weet ik net meer. Zit er even eens in? lange tijd hier niks te doen in Gaasland voor de jeugd. Daarom hebben wij geprobeerd om iets anders te organiseren. En dat is het Popfestival. Wij zijn in februari en maart bespreking begonnen om dit te organiseren.
om het zo groot mogelijk op te zetten. Er werd ons verteld dat dit het centrum was van een nieuwe beweging onder de jeugd. We hebben er veel van gelezen en we hebben de vrijheid gekregen om hier eventjes een kijkje te nemen. En het frappeert mij dat het hier toch voor de jeugd wel gezellig is. Mag ik jou iets vragen? Hoe vind je het? Goed, ik vind het hartstikke goed. Ja? Ja, alleen een beetje nat. Beetje nat. Heb je toch geen last van zo? Nou, ik geef geen commentaar meer. Wat zeg je? Ik geef geen commentaar meer. Wij als ouderen, wij kunnen het daar moeilijk in verplaatsen. Maar dat neemt niet weg. We hebben nog wel oog voor de toekomst, voor de jeugd. En het is inderdaad, zoals mijn vriend ook vertelt, het is hier een omgeving. Je voelt eigenlijk het jonge leven. Nou, ik vind het hartstikke gezellig en leuk. Alleen een beetje rot weer. Ik heb gelezen in de krant dat er verdovende middelen gerookt zouden kunnen worden op dergelijke bijeenkomsten. Ja, heb ik gelezen. En daar ben ik natuurlijk sterk tegen. Want een jong mens hoeft feitelijk niet een opwekkend middel te hebben. Want het leven, de toekomst is voor de jeugd al vol plezier en genoegen. Vooral in deze tijd. Jullie hebben op het laatste moment, vlak voor het festival begon, toch nog bemoeiing gekregen van justitie en politie. Hoe vind je dat? Nou, ik vind het eigenlijk... ze hadden het dus eerst in de krant gezet, maar dat was volgens mij niet nodig geweest. Wat hadden ze in de krant gezet? Nou, dus dat naaktloperij en druggebruik dat dus in zekere mate toegestaan zou zijn. En nou is het dus... Was dat zo? Ja, dat was dus toegestaan door de politie hier. Maar heeft de officier van justitie heeft het stuk in de krant gelezen. En na die tijd heeft hij erop gereageerd. Nou hebben we dus hier 2 politiemannen op het terrein. Ik heb ze trouwens nog niet gezien. Maar ze zullen wel hier of daar zijn. Jij bent in Kralingen geweest. Kun je nu een vergelijking trekken? Nou, heel moeilijk. Ja, hetzelfde soort mensen en zo, dat komt er dus wel. Nou. En wat versta je dan onder dat soort mensen? Hetzelfde soort mensen? Nou ja, kijk maar naar, als je naar Rotterdam kijkt of zo. Mensen met, ja, die vrij van doen en laten zijn en zo. Tenminste, die dat pretenderen. Ik weet niet of dat altijd lukt, maar dat soort lui. Nou, ik vind het wel goed, ja. Waarom? Nou ja, de sfeer is wel leuk, alleen die regen. Maar wat versta je nu onder sfeer? Wat is een leuke sfeer? Nou, ik vind het gezellig. Dat kun je niet verder omschrijven. Nou nee, het zijn hier wel leuke mensen zo, waar je mee praten zo. Je kunt wel praten met elkaar? Ja, ik heb je al verscheiden ontmoet dus. Mensen die je kende of mensen die je hier nieuw ontmoeten? Nou, ik ken ze helemaal dus niet. Ik kan nou wel zeggen dat we financieel wel uitspringen of zo. En dan wouden we dus volgend jaar weer een popfestival hebben. En dan 2 dagen dus. De vrijdags beginnen en de zaterdags. Omdat we dus de zondags, nou dat zal hier wel niet lukken. Het is een moeilijke hoek wat dat betreft. Ja, wat dat betreft wel, ja. Ja, want in de raad en zo, nou dat zijn de meerderheid, dat zijn CAU-mensen. En nou ja, die hebben andere opvattingen over die dingen dan een heleboel andere mensen. Hoe vindt u de muziek? Hoe zegt u? Hoe vindt u de muziek? Nou, de muziek is te aanhoudend eentonig.
een reactie, ja. Zou ik even zeggen. Een durven zaak hier, hé. Vanwege dat het zo regent, hè? Het weer kan me niks schelen. Ze blijven over, no? Die mensen die de muziek leuk vinden, die blijven over. Ja. Nou, de rest gaat weg. Maar ik vind het algemeen wel leuk, hoor. Het is best wat anders in het water. Het is jammer dat het slecht weer is, maar... Wanneer het dus wat mooier weer geweest was, dat er meer mensen gekomen waren. Vind je nu dat het helemaal mislukt is? Niet, de muziek is er nog wel even mooi om, maar het is jammer gewoon. Ik vind dus persoonlijk, kom ik dus voor bepaalde groepen. En die regen, dat doet voor mij geen afbreuk aan de zaak. Ik zit dus graag wel lekker droog, maar zou ik die tent niet hebben, zou ik toch gaan. Het gaat mij om de muziek, maar niet om de rotzooi, want het kan mij schelen. Popfestival in Ries in jongetjes 70. Het wordt trouwens de laatste jaren weer wat herhellen. Dan komt het in de theatertuin in Ries. En daar zitten die mensen die dat doen, die zitten daar nou nog wel eens. Diezelfde mensen komen ik een soort op Skilge. Want Skilge had altijd een grote aantrekkingskracht voor de Friezen. Er zit ik een volkshegerskwallen. Daar ging Johan van der Zee heen. Mensen, wij staan nu op het punt om aan te eten, maar voordat we eten wil ik graag dus nog een mededeling doen over het programma van de media. Wij zullen van de media maar elkaar volksdonsje en daarvan moeten straks de tafels aan de kant naar eten. En daar wil ik dan aan na het eten een stukje wat vrijwilligers voor haar, zodat net elk naar eten voortrent. Zullen we dan nou even stilwijzen om de tafel te beginnen? Het Friese kamp van de stichting Skilgerelon in Horen op Terschelling bestaat 20 jaar. Het kamp is gevestigd in bunkers. De vroegere uitkijktoren, nu bewoond door een van de kampdeelnemers. Evenals de kleine munitiebunkers die in de bossen rond de 3 hoofdgebouwen gegroepeerd zijn. Bos en open veld is er genoeg rondom het kamp.
Meneer Stienstra, hoe moet ik het kamp noemen? Stichting Schielgralaan of Frieske Volkszegerscholen? Wij zijn dus Stichting Schielgralaan en wij spreken hier bij voorkeur het liefste Fries. Dan gaan we nu in het Frieske oer. En dan zou ik graag van jou weten willen, hoe is die Stichting Schielgralaan ontstaan? Dat is een heel lang verhaal. Het was in 1946 dat het Fries Nationaal boom. In een tijd na de oorlog doet de mensen net zo vier van Hoeskoen nog het verlet viel bij de leden om eens kampen te organiseren. En dat hadden ze hier op Schielge in de Wierskuun bij Aasten Jesterijn. Daar was een christelijke belangstelling voor en de leiding van dat kamp had toen veel dat ik verlet wie van een trefpunt van mensen die tussen Fries met elkaar praten worden en die de problemen die hier in Friesland lezen en eigenlijk bij elke minderheid is onderwerp van discussie wijzen konden en van uitwisseling van gedachten. En die scoren zelfs leenden hem er net zo voor en de leiding van dat kamp en dan met name de familie Doelen had er door op uitwest om een plek te vinden waar dat wolkoer. Dat is min of meer bij Tafel is dat voen hier in het bos van Hoorn dat deze bunkers leiden. En die te doen mal uitzeggen, maar die met wat durf en fantasie werkelijk wel te aardige bunkers interieur te worden. Die bunkers zijn doorkocht en met het keerpje van die bunkers is dus de Stichting Schielgralaan ontstaan. En waar is het werk voortzet? Op wat voor wijze? Men had er dus doorbewust naar streven om een trefpunt te maken van mensen uit Friesland en uit het Boeteland, uit minderheidengebieden. Dat men dus van gedachten wisselen kon. En de familie Doelen benamen had een iris 15 jaar lang daar een hoed van werk van verzet om het Safir te krijgen. Dat is haar een slagen, want in die 20 jaar is het om belangstelling zawest dat wij eigenlijk hield dit met meer groepen dezelfde rond te vullen moeten. Hebben jullie het idee dat de kampen van de Stichting Schielgralaan, zat die uiteindelijk binnen, dat die nou nog doel gaan? Ik geloof het grif. Want de ondergrond van alles wat wij doen is dus eigenlijk dat wij met elkaar bezikje het liedse een functie houden te letten in de maatschappij. Dat we dus heel dit streven naar grotere geheel, grotere concepties, grotere structuren. En daarbij dan het liedse vaak vergeten wordt. En dat is dus vaak de ondergrond van alles wat wij hier aan kussenswerk doen. Zowel in de squalengroepen als bij de volkszegersqualengroepen. En uit de discussies, de peteren die eruit wij komen, blijkt wel dat de mensen toch wel belangstelling hebben in die richting. Dit weer verrassend, Johan van der Zee, want Stienstra praatte hier Fries, hè? Ja, die weigerde het Nederlands te praten. Maar van gewest tot gewest was een Nederlands programma. Het was een heel erg Nederlands programma. Ik stie er even net bij stil. Ik praatte Nederlands derde. En dus zei Betsen, die zei niet, ja, maar dat doe ik net. Ik zei, ja, maar wat maken we nou? Want hij moest wel een woord, hij was de man. Dus ik belde mijn baas en die zei, door bellen nog de baas. Nu had je een 68. Verantwoording ook. Ja. En die zei, ja, maar jij spreekt toch ook Fries? Ja. En we kunnen toch ondertitelen? Nou, van dat moment heb ik mensen altijd vragen, wat wil je praten? En dat joeg een heel soort voordeel. Want een heel soort mensen konden haar volle beter uitdrukken in het Fries dan in het Nederlands. Douwe Tawanga, de dichter, had niet iets zo, wat was het? Een belutsend verhaal of een ooststandelijk verhaal? Een belutsend verhaal, nou dan doe ik het in het Fries. Ja. En Betsen die had dus eigenlijk, het was net de allereerste keer dat de Fries praat op televisie, dat had Bas den Oudsen ooit dingen, maar liep-ijsziekje op een merk. Ja. Maar het was wel een van de allereerste keren. Ja, de ondertiteling stier er overigens net onder, want dat is er intussen werd ouwhellen al jaar. Ja, maar dat waar ik met kaartjes deed. Precies, ja. Daar had ik wel iets doen en dan weet het net. Dan zit ik me op te fretten. We hebben nou die ondertiteling. Er is een heel programma over de skipstemmen de hoop in Warkum. Geen enkele ondertitel, want de man die de kaartjes erin
Trouwens, die zit op een wc. En nou, dat programma is dus weer uitgestuurd. Omdat Roelof van der Werf, die praatte de hele uitsturing Fries. Ja. We praten toch ook Fries in dat soort programma's? Ja. Als iemand zei ik wil Fries praten, praat ik echt Fries. Maar ik was zelf een hele lange tijd de oorzetting maken. Dus ik typte dan op één vel naar de ene kant de Friese tekst en dan wat lietser stukje Nederlandse tekst. Want het moest altijd inkrompen worden. Maar ik kan wel gaan dat er dan in Hilversum weer die ding veroren. Want ik wie geen vertaler. Hij wil, dus als hij roen op het dik, dan hier ik dat wel eens vertaald, maar hij liep op straat. Ja. En dan waren hij liep op de dijk. Ja. En dan bel ik erover. En dan zei, in dit geval wie het net op de Steedijk, maar gewoon op het dik, op de weg. Ja. En daar hier ik niks mee te maken, want zij weer een vertalers. Ja. En zo kwam het Fries dus een beetje naar voren, ekking van gewest tot gewest. Ja. En wij kregen dus klachten dat er te volle onderwerpen uit Friesland kwamen. Want ze winnen dus duidelijk omdat de Fries praat waren. Ja, dat merkt men ik. Het verschil tussen een onderwerp uit Drenthe of Grains, wie langs de Gret net, want die mensen praten alle jaar Hollands. Ja, of Nederlands, maar een beetje Drents of Grains accent. Okay. Ja. Gewest-Friesland, het is er na week weer, hebben we weer een aantal reportages dat het programma van Gewest die uitgestuurd had in het verliezen van 1964 tot 2003.